Geen enkele Frieske brandwachtkazerne sluit het dwarren, mogelijk komen er zelfs kazernes bij. Dat is de conclusie uit het nieuwe dekkingsplan voor de Frieske brandwacht, opsteld door de Veiligheidsregio Friesland. Nou, het mooie is dat wij zien dat de kazernes in een soort brandweernetwerk met elkaar gewerken. En heel belangrijk is dat we eigenlijk net zonder één kazerne kennen. Dus alle kazernes hebben hun bijdrage in die brandwacht en die blijven dus ook bestaan. Dat is voor ons brandweervrijwilligers heel belangrijk, want ja, die willen natuurlijk graag hun werk doen. En de andere kant is dat we wel heel erg met taken en specialismes kunnen, om dat zo goed mogelijk in Friesland deel te zetten. Wel zou er mogelijk een kazerne komen maken in Oudegeer-Smellingelaan, omdat de Oude Veen een risicogebied is dat de brandwacht net in een kwartier bij de huizen wezen kan. Er zijn 64 kazernes in Friesland. Jeder voelen die onder de verantwoordelijkheid van de verschillende gemeenten. Maar nu vallen ze onder de provinciale veiligheidsregio.